Van alle landen en volkeren waar ik kwam, vond ik geen vreemdsoortiger geslacht dan de Nederlanders. Niet één volk, maar een tombola vol culturen, clubs en groepen. Met vreemde stammen en exotische gemeenschappen. Zoals de klassieke volkenkundige voor mij, ga ik ze opzoeken, opmeten, ontleden en doorgronden. Ik ga op safari in eigen land, op zoek naar de rimboe in onszelf. Noem mij de hokjesman. Op zoek naar de antroposofen. Bent u ook antroposoof? Wat doen ze graag? Smeden? Waar geven ze les in? Spinnenwiel. Wat zit er in hun schatkist? Waar zijn ze bang voor? Hebben ze een heiligdom? Zijn het gelovigen? Een wetenschappelijke instelling. Of wetenschappers? Misschien is het realistischer om het een geloof te noemen. En hoe sterk is de band met hun geestelijk vader? Er bestaat een volkje dat zich antroposofisch noemt. Het schijnt dat ze houden van organische architectuur. Gebouwen met natuurlijke vormen. Van biologisch dynamisch voedsel. Van houten speelgoed. Ze hebben ook hun eigen natuurlijke zalven en elixirs. En zelfs hun eigen organische lettertype. Een organisch en natuurlijk volkje vind je het snelst in de natuur. De antroposofen die vertonen zich als groep zelden in het openbaar. Op het eerste oog lijkt het een verzameling die louter bestaat uit solitair levende soortgenoten. Wil je er meerdere tegelijk zien, dan heb je misschien kans wanneer ze ergens in de open lucht een van hun feesten vieren. Zoals de dag van Sint Johannes. En wat dan misschien typisch antroposofisch is dat het niet alleen een christelijk feest is, maar ook een heidensfeest. Het is ook de viering van de zonnewende. Wat valt op? Akoestische muziek, gezond snoep, aardse kleuren, lang haar, gebreid mutsje. Maar zouden we hier ook werkelijk onder antroposofen zijn? Daar iemand die de dienst uitmaakt. Er staat iets te gebeuren. De oudste kleuters worden verzameld en dan lopen die met ouders naar de vuurplaats toe. Het kleine volkje gaat de boze geesten wegjagen. Het is een feest van een Waldorfschool, in ons vaderland bekend als de Vrije School. Het is een antroposofische school, maar geen school voor antroposofen. Een vrije school betekent... Wat, niet vrij? Of... Nee, het is natuurlijk... dat levert het meteen op. Zo van dat mensen zeggen, oh, daar mag alles. Nou, dat is dus niet zo. Bent u nou antroposoof? Zou u zichzelf... Ik noem mij geen... Nee, ik noem mij geen antroposoof. Waarom niet? Maar ja, het is natuurlijk een heel breed begrip, hè. Ja. En... Kan ik... Op de vrije school, zijn dat allemaal antroposofen? Nee. Niet. Kunt u ze er nou uitpikken dan? De antroposoof? Nou, ja... Kan ik hem herkennen? Als ik een definitie van een antroposoof weet, dan kan ik ze er misschien uithalen. Maar ik weet niet een exacte definitie van een antroposoof. Want het is zo breed. Iemand die de leer bestudeerd heeft... Nou, volgens mij deed dat dan... Het is wel een leer. Het is wel een wetenschappelijk... ja, het is een wetenschappelijke leer in feite. Want er is natuurlijk toch ook heel veel over geschreven en wetenschappelijk onderzoek naar gedaan. Antroposofie. Een wetenschap. Met wetenschappelijke boeken. In een erkende boekhandel. Dag vrouw. Hallo, goedemiddag. Het staat dus bij spiritualiteit. Ja. En waar moet ik het dan vinden? Kijk, daar hebben we een titel. Ergens tussen religie en esoterie kan je de antroposofie vinden. Als grenswetenschap.
Heeft u ook een boek dat gewoon een soort objectief boek over de antroposofie, dat een beetje vertelt wat de antroposofie behelst? Ja, nou, ik snap waar u heen wilt, maar dat is er eigenlijk niet. Het is zo dat de boeken over antroposofie, die worden eigenlijk alleen maar uitgegeven bij de antroposofische uitgevers. En dat veronderstelt toch wel dat zij wel iets met de materie hebben. U zegt, er is geen boek geschreven over de antroposofie dat niet door een antroposoof zelf is geschreven. Nee. Dan heb ik het over de Nederlandse boeken die op dit moment leverbaar zijn of waarvan ik het bestaan van ken. Ja. Dus als ik u nu vraag, kunt u mij de antroposofie uitleggen in 2 zinnen? Lukt u dat? Nee, dat gaat niet lukken. Nee. Doe eens een poging. Nou, laten we zeggen, het is een esoterische, dus vanuit ingewijden. Een esoterische leer die erg stoelt op een aantal grote wereldtradities. Er zitten elementen in vanuit het oosten, maar er zit ook zeker de christelijke leer in vermengd. Dus het is ik wil niet zeggen een ratje toe, maar het is een mengsel van allerlei grote stromingen. In het midden van ons koninkrijk ligt een landgoed. Met een antroposofisch laboratorium. Antroposofische gebouwen. Een hogeschool. Een antroposofische zorgboerderij. Hier zou je een antroposoof moeten kunnen tegenkomen. Bent u dan toevallig zelf antroposoof? Ik sympathiseer. Ja. Bent u een antroposoof? Ik ben geen antroposoof. Ik ben wel bekend met het gedachtegoed. Ik sta er positief tegenover, maar dat is... Bent u antroposoof? Niet? Bent u wel geïnteresseerd in de antroposofie? Toch wel. In de wereld van de antroposofie kom je niet snel een antroposoof tegen. De bewegwijzering leidt naar Ginder. Naar een mistig oord in het oosten van het land. Op deze vrije school wonen en leven kinderen van wie men zegt dat voor hen de wereld uit elkaar ligt. Een antroposoof heeft het niet over probleemkinderen. In de gangen zachte hoeken. Zachte kleuren. En in de lerarenkamer doen wijze woorden de aanwezigen beseffen dat ze naast leraar ook nog leerling zijn. Alleen woorden die zin hebben en betekenis komen over de lippen van degene die hogere ontwikkeling nastreeft. In deze zin schaadt alle gepraat omwille van het praten als tijdverdrijf. De oudste leraar die kijkt toe. Rudolf Steiner, de grondlegger van de antroposofie. Daarna is het tijd voor ons, de kinderen. Kom maar. Goedemorgen, Maden. 1 voor 1 geven we een hand. Dag meneer, goedemorgen. Goedemorgen. Ja, ik ben de naam eerlijk gezegd even kwijt. Michael, pardon. Ja, Michael. Goedemorgen, Michael. We beginnen met de spreuk. Ik zie rond in de wereld, waarin de zon haar licht zendt. Die is wel 20 zinnen lang, maar uiteindelijk kennen we hem allemaal uit het hoofd. Voor leren en voor werken in mijn mogen groeien. Goedemorgen. Daarna houden we elkaars hand vast en zeggen: Wij wensen elkaar een goede maandagmorgen. Als onze meesters iets uitleggen, Kalm, rondkijken. dan hebben ze het vaak over de natuur. Vredig vegeterend. Dan weer darteldraven door de... Het gaat dan over koeien en vogels. De jonge vogel. De jonge vogel met kleine vleugels. Nog niet de tijd ze uit te slaan. Voorzichtig, zonder angst op pad. Hippen van tak naar tak. Met groeiend bewustzijn op weg naar boven. Onze meesters praten zacht, maar ze hebben altijd onze aandacht. Rosalie heeft de laatste paar keer steeds bij mij gestaan, omdat het best spannend was. Nu deed ze het helemaal alleen. Rekenen gaat veel beter wanneer je beweegt. 10, 11, 12, 22, 23, 24. 8 keer 1 is 8. Jij hebt heel goed geteld. Robbie heeft het ook goed. Het is niet gebruikelijk op een vrije school om uitgebreid over Rudolf Steiner te praten. Even uitrusten hoor. Hangbuikzwijn. Hij is een schilderij of foto waar de kinderen langslopen. Nou, alweer 100 jaar geleden bijna. Hè? Heeft hij dus een school gesticht die anders was dan andere scholen.
En in die tijd moesten de kinderen eigenlijk, wat gechargeerd gezegd, alleen maar napraten wat de meester zei. En Rudolf Steiner zei van, maar zo gaat het niet. Want dan ga je alleen maar hier in je hoofd allerlei dingen leren waarvan je eigenlijk helemaal niet weet wat het is. Maar je hebt ook nog een gevoel. En je hebt ook nog handen en voeten waar je iets mee kunt. Dus wij gaan een school maken waar je alles gebruikt. Je hoofd, je hart, je handen en je voeten. Wat zijn jullie nou aan het doen? Smeden. Smeden? Smeden? Hebt u zelf ook op een vrije school gezeten? Als kind? Nee, niet als kind. Maar bent u zelf antroposoof? Antroposoof? Ja? Je bent niet echt antroposoof. Je bent het niet? Dat ben wel... Dat kan nooit. Je kan het niet... Antroposoof. Echt niet? Je kan niet antroposoof zijn. Nou, dan ben je bijna een godheid. Omdat de ontwikkeling hoog in het vaandel staat, kan de antroposofie niet stoppen bij het jonge kind. Op dit schoolplein is het volstrekt normaal dat de 15-jarigen nog tikkertje spelen. En zo kan het wel eens gebeuren dat een moeder haar speelse, onstuimige zoon naar de vrije middelbare school stuurt. Die kunnen wel iets met zo'n ongeregelde jongen met een obsessie voor muziek. Het blijkt een goede keuze voor de zoon. Hoe kwamen jullie hier op school terecht? Hij was er eerder, dus... Ik was er eerder, daarom hoorde alle leuke verhalen. Dus kwam enige tijd later ook de dochter. Nu Dana en Jim weer terug zijn op een oude school, komen de herinneringen weer boven. En hier? Hout. Hout. Hier heb je hout. Ze kennen nog de spreuk. Ik zie rond in de wereld, waarin de zon haar licht zendt, waarin de sterren fonkelen. Tot uw godesgeest wil ik mijn vraag ontwenden. En wat het betekent. Ja, nou, dat is nooit helemaal toegelicht, maar bijna iedereen zei altijd later zal je ineens in je hoofd ophalen en dan weet je waar die over gaat. Ze weten nog van de partijtjes. Die pompoensoep. Altijd pompoensoep, terwijl je ergens anders marsjes hebt, dan gaan die moeders hier in de kantine dan pompoensoep maken. Maar hoe zijn jullie nou hier precies op school gekomen? Wie heeft dat bedacht? Nee. Jij? Nou, mijn moeder kwam op een gegeven moment, het ging niet zo goed bij mij op de ECL. Dus toen kwam mijn moeder op een gegeven moment aangelopen met een brochure waarin stond over de vrije school. Ze zegt, wil je dat wel eens niet proberen? Daar vertellen ze meer verhalen en daar doen ze nog mogelijk heel veel creatieve dingen. Dus ben ik hier 2 weken komen proefdraaien. En dat was hartstikke leuk. En toen was ik meteen verkocht en ben ik hier gebleven. Hoe vonden men jou? Wat zeg je? Hoe vonden ze jou? Nou, ze vonden me altijd gewoon heel vriendelijk en heel vrolijk. En ik was altijd gezellig. Maar ze konden me ook vreselijk irritant vinden dat ik de hele tijd aan het trommelen was en het rommelen. En ik luisterde nooit eigenlijk naar iemand. Maar hoe beoordeelde men jou? Ja, nou, ik denk ik wilde nogal heel goed alles doen. Ja. Perfectionist. En ik had dan ook heel vaak te zeggen dat leraren het beter konden doen. Maar het bleef gewoon echt slecht les. Je had dan haast geen boeken natuurlijk hier. Hoezo natuurlijk? Dat begrijp ik niet. Hoezo nee, we kregen geen boeken. Hoezo geen boeken? Nou ja, met sommige vakken wel, maar bijvoorbeeld Frans. School heeft toch boeken? Nou, lesboeken? Ze brengen het hier vooral over via verhalen en eigen kennis. Rudolf Steiner meende al dat met de boekdrukkunst de mens zich verwijderde van zichzelf. Hij schreef zelf dan ook geen boeken. Hij droeg voor en hij dicteerde. En alles werd opgeschreven. Steiner hield van verhalen en van beeldspraak. En daarom kregen Dana en Jim niet alleen cijfers, maar ook metaforen. Dat ik er een circusdirecteur was die het altijd geweldig had in het circus en lekker rond te rommelen. Wacht even, een soort beeldspraak. Ja, heel veel beeldspraak. Heel veel beeldspraak. Ja, heel veel. Ja. Wat was bij jou de beeldspraak? Bij mij was het een soort Engelse tuin die heel wild is. En hoe mooi dat was. Maar ook over een tuin in Portugal, weet ik veel wat. Die was helemaal symmetrisch en precies uitgewerkt. En uiteindelijk kwam het op neer dat ik die Portugese tuin was. Maar het zou het mooiste zijn als ik die Engelse wilde tuin ook kon overbrengen naar mijn symmetrische Portugese tuin. Maar ook op de vrije middelbare school is er het rapport. Met daarin echte vrije schoolvakken. Dit is een spinnenwiel. Yes. Mandenvlechten, het vak mandenvlechten. Ja. Het vak touwknopen. Oh ja, dat hebben we ook nog gehad. Peter van der Bel. Jim heeft zich door de eerste mand echt heen moeten worstelen.
Kernkwaliteit ambitieus, te veel ervan, pijl naar rechts, veel eisend, valkuil. Maar te ambitieus bestaat toch helemaal niet op een school? Ja, Hoe kan je nou tegen een leerling zeggen, je bent te ambitieus? klaarblijkelijk kan het. Desondanks is Dana de vrije school dankbaar. Omdat ze nu precies weet wat ze niet wil. Omdat ik hier juist de creatieve kant heel erg heb meegemaakt, heb ik nu juist gekozen voor niet de creatieve kant. Wat is je studie? Fiscaal recht. Oh! Maar is het niet zo dat de kinderen die van deze school komen een beetje naïef zijn? In de zin dat ze een beetje anders in de wereld staan? Nee, de kinderen, die mensen die van deze school afkomen, die weten wat ze willen, die weten wat ze kunnen. En die doen het ook eigenlijk. Daar denk ik anders over, hoor. Heel vaak zij is toch best wel hard en zwart-wit. En dat is soms wel moeilijk voor sommige mensen. Ik heb net de indruk gekregen dat ze juist heel lief zijn. Ja, hier zijn ze juist lief, maar ik denk de buitenwereld is niet zo. En de realiteit ontlopen ze soms wel een beetje. Nee, daar ben ik het niet mee eens. Dat kan. Dat kan, ja. We gaan staan voor het ochtendlied. Niet klappen? Nee, we klappen niet? Nee. Waarom niet? Nee, dat doen we nooit. Wordt onrustig. Goedemorgen. We hebben al 2 keer gezien wat er gebeurt als de duivel en Michael proberen tot een afspraak te komen hoe ze de oogst gaan verdelen. Laat ons nog eens kijken. Nog beter dan lezen Op zekere dag is vertellen. kwam Michael tijdens een wandeling de duivel tegen. En nog beter dan vertellen is uitbeelden. En het beste is alles tezamen. De duivel woonde op het land. Het was vruchtbare grond. In de verhalen valt vaak het woord grond. Maar zoals dat bij duivels gaat, De antroposoof heeft een speciale relatie met de grond. hij liet de grond braak liggen. De grond is de schatkamer van de antroposoof. En dan vooral van de biologisch dynamische boer. Hij is biologisch omdat hij geen gif en kunstmest gebruikt. Maar hij is ook dynamisch, want hij laat zich voortvarend leiden door niets minder dan de gehele kosmos. Goedemorgen. Goedemorgen. Hallo. Hallo. Michael. Op de Ypenburgt luisteren Erik en Willeke naar de sterren. Ze voelen de grond. Ze omarmen de dieren en zijn onomwonden pleitbezorger van de visie van Rudolf Steiner. Als je voor de geesteswijsheid van Rudolf Steiner plek gemaakt hebt in je leven, ben je per definitie antroposoof. Net als zijn vader Zaliger en zijn moeder vindt Erik dat je je er niet voor hoeft te schamen. Antroposofen worden over het algemeen gezien als een kliek. Ze treden ook niet echt naar buiten. En ik denk dat dat wel een verschil is met mijn ouders. En mijn vader noemde zichzelf ook altijd een discipel van Rudolf Steiner. De filosofieën van Rudolf Steiner en wat dat voor verrijking in je leven brengt. En dan praten die daar graag over. De stem van Steiner wordt nauwelijks gehoord in de dorpjes rondom de boerderij. Erik en Willeke kennen weinig soortgenoten hier in de Achterhoek. Hier in de buurt raken ze hun antroposofische worsten en carbonades aan de straatstenen niet kwijt. Als er weer wat geld is voor benzine, dan probeert boer Erik zijn vlees in de Randstad te slijten. De deuren staan hier altijd open. Iedereen is welkom op de Ypenburgt. Meer dan welkom. Alsjeblieft, kom langs. Kom langs en ik vertel u over Steiner. Komen jullie er even bij? En biologisch dynamisch. Weet iemand wat dat betekent? Nee? Nou, dynamische houdt in. Dat komt uit de antroposofie. Bij Rudolf Steiner vandaan. Hebben jullie daar wel eens van gehoord, Rudolf Steiner?
vrije school. Daar hebben jullie wel eens van gehoord, denk ik, of niet? Ook niet? En dan heeft hij verteld, dat is heel belangrijk voor jullie, dat we de aarde moeten zien als een levend organisme. Moeder aarde. Kennen jullie die uitdrukking, moeder aarde? Wat ook iets is over, vanuit de antroposofie is... Rudolf Steiner vond dat de mensen niet meer in rechte, kubusachtige woningen moesten gaan wonen, maar dat voor de gezondheid van de mensen... Als de grond een schatkamer is voor de antroposoof, dan moet er ook een schatkist zijn. De preparatenkist, die hoort op ieder biologisch dynamisch bedrijf hoort die te zijn, jongens en meisjes. Dit is de deksel van de deksel. Dan gaat de hele kist open. Kijk, daar zit dat jutte, daar zit de turf op. Omdat Rudolf Steiner al vertelde dat turf zeg maar straling tegenhoudt, maar tevens ook vasthoudt. De toehoorders worden ingewijd in de preparaten. Mengsels van bloemen en planten die al dan niet in een orgaan van een dier in de mest worden geplaatst. Of in de grond. Ten behoeve van de grond. Dit is de kamille, dat heeft in de darmen van een koe gezeten. Kijk, dit is de gemalen eikenschors op dat bakje. En dit is de hersenholte van een rund. Jullie mogen best vragen stellen, want hij gebruikt allemaal moeilijke woorden hoor. Zat dat ook in die hersenholte? Dat wat nu op dat... Ja. Dit systeem, het is eigenlijk de toverdoos van de biologisch dynamische boer. Omdat het allemaal kosmische en geestelijke processen zijn eigenlijk. En wat is dan kosmische energie? Nou, we kennen dat door de wisselwerking van de aarde en de maan. Hè, wat we, met de zeespiegel, de eb- en vloedstand. Hè, zelfs de cyclus van de vrouw valt onder invloed van het ritme van de maan. Nee, dat is echt waar. De cyclus. Oh, de cyclus. Ja? Ja, het menstrueren van de vrouw. Dat is ook een vloeistofproces. Ja, daar hoeven jullie echt niet voor te schamen. Het hoort allemaal bij het leven. Maar die wisselwerkingen van de maan... Soms zal het een toehoorder wat boven de pet gaan. Maar dat hoeft de bevlogenheid niet te temperen. Al heb je maar van de antroposofie gehoord en doe je er in het leven niks mee, na je dood zal je er heel veel aan hebben. En zo kwam Rudolf Steiner in aanraking, dat is misschien ook wel interessant voor jullie, met de filosofieën van Goethe. Hebben jullie wel eens van Goethe gehoord? Nee, echt niet? Nee. Nou, dat is echt heel interessant. Vanuit de liefde voor de vader kwam de liefde voor de antroposofie. Erik mag graag terugdenken aan zijn vader. Het is niet zo van morgen moet je bij D beginnen en dan moet je alles weten. Nee, daar mag je jaren over doen. Als je maar in principe bereid bent om het te doen. Om te gebruiken bij het werken met de preparaten dus. Daar heb je ook Erik, meer dan 20 jaar geleden. Dus voor de geestelijke werkingen van de preparaten, de oude landrassen. Toen vader van Ypenburg het gezin meenam van het vrijzinnige Westen naar Aalten, was dat een cultuurschok voor alle betrokkenen. Toen mijn ouders hier in de Achterhoek kwamen, dat is een hele hechte gemeenschap is dat. En dat was eigenlijk best wel moeilijk, want mijn ouders werden toen echt als boemans gezien van tegen de conventionele landbouw en dan biologisch. Nou, binnen 3 jaar moeten we die gasten hier uitwerken. Ja, en dan antroposofie is ook een gemeenschap. Dus het zijn eigenlijk een botsing is het geweest tussen 2 gemeenschappen. En als mijn man dan zei van, maar als je iets weten wil, kom maar. Dan vertellen we je wel waarom we dit doen en hoe we dat doen. Maar dat deden ze dan ook weer niet. Nou, en dat uiteindelijk is natuurlijk voor mijn ouders best wel heel zwaar geweest. Dat je dan niet geaccepteerd wordt en dat je op school uitgescholden wordt voor biologische Turk. Of je doet 's nachts dingen. Maar we hebben ook dingen meegemaakt door mensen die ons niet mochten, individuen. Die bijvoorbeeld ons vee volspoten met antibiotica en penicilline. En die haalden we doodziek de stal in. En toen kwam er dus heel vervelend uit dat hij een overdosis antibiotica penicilline had gehad. Waardoor hij aan de diarree was gekomen en dus ziek was geworden. En dat is wel door een van de mensen uit die gemeenschap ons aangedaan. Nou, dat slaat wonder, zeker bij mijn vader en moeder. Vader van Ypenburg wilde niet begraven worden tussen het volk dat kwaad sprak over hem en zijn gezin. Als ik dood ben, begraaf me dan hier, op het erf. Zeg maar dat ik de grens ben overgefietst. Lang geleden, moe gestreden, rust in vrede. Hier rust onze man en vader, Hendrik van Ypenburg. Hij stierf en de oudste zoon Erik, die gaf hem op als vermist. Moet je even van het graf komen. Oh, shit. Ga ik op het graf? Oh, sorry. Waar ligt hij dan? Hier. Hier. Omdat vader zo van zijn grond hield, gaf de familie hem terug aan die grond. Dat kwam naar buiten. En het mocht niet. En het was een schande.
Op een ochtend hadden we hier de officier van justitie, rechtercommissaris en rechercheurs en politie en burger hadden we op de stoep staan. En vader werd weer uit zijn graf gehaald. Hij werd onderzocht. En er werd niets raars gevonden. En de instanties kregen spijt. Dus het voelde bij hun al wel een beetje aan als een soort grafschennis. En ze wilden die bezieling die wij mee hadden gegeven aan mijn vader en het mens wat mijn vader was, wilden ze toch hier weer terug hebben. En toen mocht vader weer terug. En daarom ligt hij daar nog steeds. Ja, dat is het. En voor vaders grote droom wil Erik nog iedere dag ploeteren. Bij mijn ouders had ik altijd het gevoel van de Ark van Noach. Van zij moeten iets vernieuwends brengen in deze tijd. Nou, achteraf dan denk ik van ja, wat hebben we daar nu mee bereikt? Ja. Achteraf zeg ik voor de planten en de dieren is het heel goed geweest wat we hebben gedaan. Want dat zie je om je heen. Dat groeit en dat bloeit. Ja. Maar om nou te zeggen van ik heb mensen gezond kunnen maken en goed voedsel kunnen geven. Ja, dat wilden ze gewoon helemaal niet. Erik zal het werk van zijn vader voortzetten. Als ware het een door God gegeven opdracht. Als er gelovigen zijn, dan zijn er ook afvalligen. De een ziet licht en vreugde. De ander die ziet de duisternis en de leugen. Ook de afvallige die kan geobsedeerd raken. En voor je het weet, is het je lot om tot diep in de nacht, in de mist van je eigen rook, de façade te ontmaskeren. Nicht etwa deshalb, weil es den Europäern gefallen hat, ist die indianische Bevölkerung ausgestorben, sondern weil die indianische Bevölkerung die Kräfte erwerben musste, die zum Aussterben führten. Das ist einfach ein... Zie hier de renegaat, Floris Schreven. Was jij zelf als kind blij met die opvoeding? Vond je het aangenaam? Ja, zeker. Een van de mooiere dingen van de vrije school is dat je alle grote verhalen krijgt. Je leert gewoon als vertelstof op de lagere school de Noorse Edda, die je echt nergens meer leert. De oude Noorse mythologie, maar ook de Griekse mythologie. Daar kon ik als kind ook zeker in wegdromen. Wat is volgens jou de kern van de antroposofie? Antroposofie is een levensbeschouwing. Antroposofen noemen het zelf wetenschap, maar misschien is het realistischer om het een geloof te noemen. Vormgegeven door de Oostenrijkse esotericus Rudolf Steiner aan het begin van de 20e eeuw. Antroposofie pretendeert een antwoord te kunnen geven op de grootste vragen van waar komen we vandaan, waar gaan we naartoe, tot en met een compleet alternatieve evolutietheorie. Een antroposoof zou kunnen zeggen dat Floris Schreven geleid wordt door arimanische krachten. Bovenzinnelijke krachten die hem te intellectualistisch maken. Eigenlijk zijn er twee soorten duivels. Lucifer en Ahriman. Lucifer is er meer van de verleiding, van de hoogmoed. En Ahriman is de kwade kracht van het materialisme. Er wordt in veel antroposofische kringen eindeloos van alles aan Ahriman toegeschreven. De wetenschap is Ahriman, atheïsme is Ahriman. Je kan het zo inentingscampagnes, heel belangrijk, komt ook van Ahriman. Zijn de antroposofen tegen inenten? Ja, antroposofen zijn erg tegen inenten. Het hangt een beetje vanaf wat voor antroposofisch arts. Ik heb zelf vroeger ook een antroposofisch huisarts gehad, die was dat niet. Maar soms zover dat er recent stond er zelfs op internet een advertentie om als je vindt dat je kinderen nog ouderwets mazelen moet kunnen krijgen, want die zijn door de inenting is mazelen bijna uitgestorven, dat je dan met je kinderen net vakantie kon gaan naar een mazelenhaard ergens in Engeland. Iedere gemeenschap kent wel zijn duistere moment. Een moment dat het volk zich tegen haar keert. Het volk roept: op jullie scholen maken jullie de kinderen racistisch met jullie rare evolutiemodel. Ja, nou, het zwarte ras zat dus qua ontwikkeling nog in het babystadium dus. In 1996 lieten humanistische radiomakers ook nog eens horen wat er op de vrije scholen aan kinderen werd geleerd. Het gele ras, dat kun je dus zien aan
En die waren dus nu, zal ik maar zeggen, een beetje aan het puberen. En het blanke ras was dan al volwassen. En het rode ras, dat was oud. Dat was in feite, daar was het ook al mee gebeurd. Die waren ook allemaal vermoord en zo. Als jongen hield Floris Schreven van het rode ras, de Indianen. En terwijl Nederlandse antroposofen trachten hun leven te beteren, ontstond bij Schreven een obsessie voor Steiners evolutiemodel. Maar deze tekening, dit is wel heel bijzonder. Hier zien we dat de apen zich afsplitsen en door Steiner worden omschreven als een decadente aftakking, decadente Abzweigung. Daarboven zien we Indianen, ook een decadente Abzweigung. En dan pas met de hoofdstroom komen dan de Europeanen. En als we naar het hele plaatje van de evolutie kijken, dan zie je bijna dat hij de Indianen duidelijk plaatst, als we naar de bovenkant kijken, tussen apen en Ariërs. Dus de Indianen is voor hem, hier althans in deze lezing, een aparte categorie. Maar dat klopt eigenlijk ook wel met veel andere uitspraken voor hem over de Indianen. De Indianen zouden nazaten zijn van Atlantiërs die zich niet meer verder konden ontwikkelen. Een soort dode arm, een soort doodlopende tak in de mensheidsgeschiedenis. Maar dan kan je zeggen, misschien, Steiner was een man van zijn tijd. Ja. Dus het kan zijn dat antroposofen zeggen, luister, dat heeft hij toen gezegd, maar dat heeft van tegenwoordig niet van zoveel waarde. Nee, alleen het probleem is dat het heel erg hecht verweven is met de kern van het antroposofisch denken. Het evolutiedenken, zit diep in de kern ervan. Dus ik denk dat het wel degelijk mogelijk is om dat los te laten. Maar dat is voor veel antroposofen erg moeilijk. En dat zie je eigenlijk op de dag van vandaag. Je zegt, het is hecht verweven met het hele bouwwerk. Je zegt misschien zelfs wel dat die rassenleer en die volkerenleer, die hele menskunde, dat dat een essentie is van antroposofie. Dus als je dat eruit zou halen, wat gebeurt er dan? Nou ja, ik denk dat dat de angst is voor veel antroposofen. En dan is het what's next. Het is een hecht bouwwerk. Ver weg van hier, in de bergen van Zwitserland, ligt het centrum van de antroposofie. Ah, kijk, het Goetheanum. Voor de ene antroposoof een congrescentrum, voor de andere een bedevaartsoord. Ja, fantastisch mooi. Ontworpen door Rudolf Steiner zelf en genoemd naar Steiners idool Goethe. De schrijver en filosoof waarvan kwade tongen beweren dat de antroposofie hem geannexeerd heeft. Rondom het Goetheanum een dorpje met sprookjesachtige huizen en gebouwen. Van de schoorsteen naar boven, naar het hemel gericht, zie je ook de vorm van het vuur, zeg maar, in die schoorsteen. Vandaag is het stil in het dorpje. De antroposofen hebben zich teruggetrokken. Het element vuur. Voor boer Erik is het een thuiskomen. Eerst hier nog even naar de flowforms. Aha. Flowforms? Flowforms. Kijk, dit is dus hemelwater. Wordt gevitaliseerd voordat het weer in de aders van moeder aarde mee mag stromen. Gevitaliseerd? Ja. En dan zie je de Tibetaanse 8 zien het maken. En wordt het, zeg maar, die krachten weer in de aders van moeder aarde meegenomen. In de waterloop. In de waterhuishouding van moeder aarde. Je zegt Tibetaanse 8, maar ik zie er ook een erotische vorm in. Ja. Een paar billen met een vagina. Dit is een antroposofische afvalcontainer. Ik weet niet of dit etensresten zijn. Ja, kijk, het is heel veel plastic. Ja, heel bewust, zie je dat? Vind je dat bewust? Om te laten recyclen, hè? Oh, dit is wel voor de recycle. Ja, volgens mij wel. Maar wel veel plastic. Ik weet niet wat jou opviel. Ja, plastic. Want jij bent ontzettend gefixeerd op de inhoud. Ja, plastic. Ik heb iets tegen plastic. Ja, dat heb ik ook. En ik vind dat de antroposofen dat ook zouden moeten hebben. Dat hebben ze in de basis ook, maar ze staan in de antroposofie. Maar ze staan ook in de ontwikkeling van de mens van deze tijd. Het zijn ook mensen waar je... Maar moet jij eens kijken wat een bescheiden containertje dat eigenlijk is. Hier heeft voor mij een belevenis alsof je
door de gewelven van een schedel loopt. Een brede entree naar de wereld toe. Het Goetheanum is een congreshal en tegelijk een hoofdkantoor en een schouwburg, een onderzoekscentrum, een meditatiehuis. Je mag het alleen geen heiligdom noemen. De voorstand heeft dat liever niet. Wat is die gang? Daar zit de voorstand. De voorstand? Ja. De voornaamste man van de voorstand, het bestuur, is baron Paul Mackay. Een antroposoof uit het vaderland, waar hij medeoprichter was van de Triodosbank. Dat mag je geen antroposofische bank noemen. Het is een bank die is opgericht door antroposofen. Maar meneer Mackay is nog meer. Wie bent u, meneer Mackay? Ik ben een mens in wording. Dus zo wil ik ook graag de mens zien. Hè? De mens is geschapen, maar de mens is zeg maar onaf. U bent ook niet af, bijvoorbeeld. Is mijn opvatting. Dank u. 2 antroposofen. Op de plek waar ze zich thuis voelen. Is het nou ook een soort kerk? Ja, het is een heilige ruimte, zeg maar, van het Goetheanum. Het is niet bedoeld als kerk of als... Nee. En bij de kerk is het gemeenschappelijke geloofsovertuiging. En hier is een zekere wetenschappelijke instelling. 2 gezichten van de antroposofie. Het gepassioneerde bevlogen gezicht en het bedachtzame, rationele gezicht. Kijk, er bestaat een wereld van de universiteit waar men onderzoek doet. Ja. Meten, weten, bewijzen. Maar hier lijkt het alsof er geprobeerd wordt wetenschap en het spirituele te verenigen. Ja. De vraag is, kan dat? Ik zou gewoon als open vraag, ik wil die vraag helemaal niet beantwoorden. Maar vele verschillende wetenschappers die zowel wetenschapper zijn als ook zeggen van, toch heeft het iets met elkaar van doen. Maar de wetenschap moet altijd alles in twijfel trekken. Of een blijven vraag. Ja. Geldt het ook in de antroposofie? Absoluut. Dit is de mensheid-representant, Michael. De mensheid-representant. Je moet denken, daar heeft die meester Rudolf Steiner handmatig vorm gegeven in die materie hout. Het is toch geweldig dat we dat samen mogen aanschouwen. We moeten gewoon even bij stilstaan. Dan snap je ook dat je hier als antroposoof heerlijk kan mediteren. Maar dan is ook de vraag, leeft de mens 1 keer en dan niet meer? En in de antroposofie, dus de antroposofie gaat ervan uit dat de mens zich reïncarneert. Dus, maar vergeeft u mij de brutaliteit, ja, geen probleem. Maar er zullen genoeg mensen zijn die zeggen, meneer Mackay, u bent net gek. Althans, of woorden van die strekking. Ja, maar kijk, de idee van reïncarnatie is een hypothese. Ik wil ook niet zeggen dat is zo, maar je kunt ermee leven als idee. Ik wil graag met het idee leven dat ik een mens in wording ben. En dat ik uit dit leven leer, ook voor volgende generaties. Dat is mijn hypothese. De hypothese is misschien wel genoeg voor de antroposofische wetenschappers. Misschien wordt het daarom ook wel grenswetenschap genoemd. Ze gaan een grens over. Bewijzen en onderzoeken is belangrijk. Maar voor antroposofen lijkt het nog belangrijker wetenschap te laten samensmelten met geloof. Of bijvoorbeeld kunst. Dat gebeurt onder andere bij de dans van de antroposofen. De eurythmie werd geboren toen Rudolf Steiner een balletdanseres opdroeg om alliteraties te gaan dansen. Men moest woorden kunnen dansen. Dus is er voor iedere letter een vorm. Eurythmie kan ook dienen als therapie. En dan is het goed voor leesproblemen, lusteloosheid. Maar het kan ook goed zijn voor je gebit. Op het plafond van het grote auditorium een fresco met verwijzingen naar de evolutie volgens Steiner. Niet-ingewijden zouden een baviaan kunnen ontdekken, maar het is geen aap. Ze zouden ook een indiaan kunnen zien, maar het is geen indiaan. Volgens jongen die ik gesproken heb,
heel kritisch is, zegt dat er een fundamenteel probleem is voor hem binnen de antroposofie, omdat er een bepaald mensbeeld is. En daar hoort ook bij dat men onderscheid maakt tussen volkeren en rassen. En er is ooit een affaire geweest in Nederland. Kunt u zich iets herinneren van die affaire? Vaag. Wat is een tijdje geleden. Het is al meer dan 15 jaar geleden. En het was nog eens een Nederlandse tijd. Maar de baron weet zich toch nog te herinneren... is die hele zogenaamde rassenkwestie. Dat hij naar aanleiding van de kwestie een wetenschappelijk onderzoek liet starten. Door wetenschappers. Antroposofische wetenschappers. Om te kijken wat zijn uitspraken van Rudolf Steiner in die tijd geweest... die in de huidige tijd als racistisch zouden gelden. En er zijn 16 uitspraken uitgekomen... die als je die in de huidige tijd zou herhalen... Maar ja, als je hem nauwkeurig studeert... dan kun je daar niet uithalen dat er een rassenleer uit voortkomt. Maar dan zegt die criticaster... je kan niet zomaar in de antroposofie zeggen... we halen het deel over de rassen halen we eruit. Maar ook het begrip ras heeft vandaag de dag een andere invulling. Ik denk dat als hij nu leeft een hele andere begrippenkader zou geven. Als hij nu had geleefd, dan had Steiner het woord ras niet gebruikt... zegt de voorzitter. De donkere kant zit niet zozeer in het gedachtegoed... eerder in het woordgebruik uit Steiners tijd. De woorden die toen gemeengoed waren. Dus hoeft men ook niet allerlei passages uit zijn werk te loochenen. En als je daar dingen uitlaat, zeg van, ja, wacht even... dat hoort er nu even niet bij... dan denk er nog maar eens even goed over na. In hoeverre. En... Even die deur dicht. De belangrijkste vraag hoort altijd als laatste gesteld te worden. Misschien een rare vraag, maar heeft Steiner altijd gelijk? Ik vind het een hele goede vraag. Wat Rudolf Steiner heeft van zichzelf ook gezegd... van, u moet mij niet geloven en dat overnemen in... Onderzoek het. Maar een goed antroposoof kan dus in theorie een boek lezen van Steiner... en op een gegeven moment roepen, kwatsch! Ja, dat is mogelijk. Kan. Dat kan, helemaal geen probleem. Okay. Maar je moet dan ook de kritiek zelf doorstaan. Dus als een andere zegt van, ja, wat is even... dat is een hele eenzijdige invalshoek die u daar kiest. Er zijn ook andere invalshoeken waardoor het misschien meer begrijpelijk wordt. Maar dat is sowieso in de wetenschap. Het is altijd voorlopig. In de wetenschap is alles voorlopig. De wetenschap van Rudolf Steiner is voorlopig. Maar de kritiek op de wetenschap van Rudolf Steiner, die is ook voorlopig. Misschien nog wel voorlopiger. Niettemin, een antroposoof mag op een dag de inzichten van de geestelijk vader weggooien. Maar tot die tijd nemen we die inzichten nog een keer door. En nog een keer. En nog een keer. En nog een keer. Tussen de bomen op een veldje is de as van Rudolf Steiner uitgestrooid. Steiner wilde hier eigenlijk begraven worden. Maar dat mocht niet van de lokale instanties. Daar ben ik vandaag ook over aan het denken gekomen op onze reis. Dat eigenlijk wat Rudolf Steiner in zijn leven mee heeft gemaakt... dat hetzelfde is bij mijn vader in miniatuur eigenlijk ook gebeurd. Ook een omgeving met niet veel begrip voor zijn filosofie, voor zijn sociale denken. Ja, zo is Rudolf Steiner ook door al die energie aan de mensen over te geven... sneller opgebrand. Ik denk dat hier de as uitgestrooid is. Ja. Mag je daar overheen lopen? Ik denk het niet. Oké. En mijn wens is zeg maar om samen met jou op onze reis bij het Keutianum nu een kaarsje voor Rudolf Steiner aan te steken. Om een lichtje te brengen voor de Geisteswissenschaft die Rudolf Steiner ons mensen toch geschonken heeft. Van de vader is niet gemakkelijk los te komen. Je wilt zijn wijze raad niet negeren. Luister niet naar mij, zegt de wijze vader. Goed als hij is. Maar je kan niet anders. Ik ben ook niet voor niks trots erop dat ik je dit mag laten zien op onze reis. Op een dag zal de antroposoof zonder de vader voort kunnen gaan. En als dat niet in dit leven gebeurt, dan wellicht in het volgende.
Thank you for watching this video. I hope you liked it. If so, you can watch the next episode here, or check another recommended series on our channel. And don't forget to subscribe to get updates on new series.